Mijn favoriete haken voor het feedervissen zijn de MXB2 en de MXB3 serie. De MXB2 serie is een hele lichte, dundradige feederhaak. Ideaal voor het vissen op kanalen met lichte hengels, waar niet te veel druk op de haak komt. Vis je veel op rivier of op een ketelmeer of dat soort wateren, dan is de MXB3 de perfecte keuze. Is gewoon een dikdradigere haak, ruime bocht ook en een haak die bijna niet uitbuigt. Dus als je mij vraagt, MXB2 voor de standaardvisserij en de MXB3 voor het wat grovere werk. De lijn die ik 9 van de 10 keer bij het feedervissen gebruik is de Matrix Submerge Sinking Feederbraid. Voor mij een absolute topper. Wordt geleverd op 150 meter rolletjes, mooie zwarte kleur, zeer slijtvast en zinkt aan zijn baksteen, wat natuurlijk heel belangrijk is bij het feedervissen. Dus voor mij is dit echt de absolute favoriet. In ons assortiment hebben we 2 soorten voorslagen voor het feedervissen. We hebben de Horizon Tapered Leader. Dat is een voorslag die loopt van 22 naar 28 honderdste. Zoals naam gezegd getaperd. En we hebben de Submerge Shock Leader. Dat is gewoon een normale voorslaglijn of shock leader zoals je het zegt. In één bepaalde dikte. Die loopt van 26 honderdste. Die heb je in 28 honderdste en in 30 honderdste. Voor ieder wat wils. Voor mij is de Submerge het meest gebruikt uit één stuk. Maar voor degene die zegt van ik wil een getaperde hebben, is de Horizon getaperde leader natuurlijk perfect. We hebben heel veel soorten pannetten in het Matrix assortiment. Maar voor mij is er één favoriet. Vooral voor het vissen op witvis. En dat is de Ultralight Landing Net. Hebben we in 2 maten. Dit is de grote maat. Hebben we ook een kleinere maat. Schept heel licht. Is heel licht in gewicht. En zit de haak er een keer in. Is heel makkelijk te verwijderen. En ja, voor mij is dit eigenlijk gewoon het perfecte net voor het witvissen. Onmisbaar in mijn viskist is dit Matrix gaatje. Perfect voor het doorknippen van gevlochten lijnen en nylon. Klein in gebruik. Blijft vlijmscherp. Ideaal voor in iedere viskist. De nylon die ik gebruik voor mijn vaste hengelvisserij en bij het feedervissen voor onderlijnen is de Powmicron. Powmicron heeft een eerlijke diameter, heeft een mooie rek, een eerlijke trekkracht en is mooi helder van kleur. Loopt van 900ste tot 2300ste, dus zowel inzetbaar voor tuigjes, onderlijnen voor de method als voor de gewone feeder onderlijnen. Powmicron is en blijft voor mij de absolute nummer 1. In 9 van de 10 keer gebruik ik deze steun bij het feedervissen. Deze is geribbeld, is ook verkrijgbaar in een gladde versie. Hij is mooi breed, plus minus 40 centimeter. De geribbelde uitvoering is vooral als het waait wat makkelijker, blijft de hengel er wat beter in liggen. Maar voor degene die zegt van ik heb liever een gladde steun, is hij er ook in het glad. Zowel in deze lengte verkrijgbaar als in de korte versie. Deze steunen zijn ook prima te gebruiken bij het methodvissen. Het enige wat je veranderen moet zijn de eindstukjes die dan haaks op de hengelsteun komen te staan, waardoor de hengel er niet meer wordt uitgetrokken.